32.000 zonnepanelen liggen er op de Greiden vlak buiten Dokkum. Dat is goed voor de stroomopwekking voor zo'n 80% van de huishoudens in de stad. Bij de onlis is naast de inpassing in het landschap ook rekening houden met de flora en fauna. Biodiversiteit is bij dit park ontzettend belangrijk. We hebben een aantal plasdrasgebieden hebben we gedaan voor vogels. Die kunnen hier broeden. Maar het hek wat ook om het park staat is ingegraven, zodat ook roofdieren niet bij het park kunnen komen, zodat de vogels ook rustig kunnen broeden. En met de lokale vogelwacht kijken we ook naar hoeveel vogels het park dan ook bezoeken. En wat we zien is dat de aantallen van de vogels gewoon toenemen. Steen je bij het eerste zonnepark van Dokkum. Ik kom voor met mij door in huis vallen. Is dit de eerste, maar net de laatste? Nou ja, dat weet ik net 100% wist, ben ik er 100% wist van. Maar zien alles wat er gebeurt in de wereld, de discussie over de verdwarsing, over de energierekken, denk ik dat er meer van dit soort initiatieven komen zullen. Waarbij het dan uiteindelijk de politiek de afwaging maakt, maar altijd er komen en waar ze komen. Maar dat die discussie komt, daar ben ik wel van uitzoeken. Het park beslaat in totaal 16 hectare ongroen. Daarvan is 12 hele hectare zonnepaneel. Ek is er een ommetje door de Greiden maken van zo'n 3 kilometer. En daarnaast wat je natuurlijk ziet is dat we dit park, deze locatie, voor een hele lange tijd met rust gaan laten. De aarde kan daardoor toch ook tot rust komen. Er vindt nog steeds wel licht komt er door de panelen heen, een heel klein beetje, maar toch voldoende om het gras te laten groeien. En we hebben ook schapen die hier gaan rondlopen om te begrazen. Nou, op die manier proberen we ook een beetje een natuurlijke cyclus hier op het park te krijgen. En de ervaring leert dat het over het algemeen goed werkt. Het zonnepark waar waanzitten met je iepenen troch burgemeester Kramer en directeur Weda van GroenLeven. Voor de gemeente Noord-Friesland leidt er nogal een grote uitdaging voor de aankomende zoon hier. Er leidt een wens vanuit het coalitieakkoord wat de gemeente Malco vaststeld heeft om in 2030 70% dwarsum op te wekken. Dat is een hele stevige ambitie. Maar als je nou rekent dat dit park hier achter mij al verzorgt in 80% van het energieverlet in Dokkum, dan kan je wel van denken hebben dat dit een flinke stap vooruit is. We binden natuurlijk nog net, nog meer initiatieven dan wat ik op praat worden, maar ik denk dat dit zeker daarin bijdraagt.